Vraag je jezelf wel eens af of je regelmatig alcohol kan drinken zonder spiermassa te verliezen? Het antwoord is, dat hangt ervan af. Overmatig drinken kan je eiwitsynthese remmen, wat essentieel is voor spierherstel en spieropbouw. En vergeet niet, alcohol heeft een enorm negatieve impact op je slaapkwaliteit. En dat is ook cruciaal voor spierherstel. Dus als je ervoor kiest om te drinken, hier 4 tips om de schade te beperken. Zware en frequente drinkpartijen kunnen negatieve gevolgen hebben voor je spiermassa en herstel. 2. Zorg ervoor dat je goed eet. Vooral eiwitrijk voedsel. Dat is super belangrijk voor spierherstel en groei. Dus zorg in ieder geval dat je je proteïne target haalt. 3. Drink voldoende om uitdroging te voorkomen. En 4. Probeer niet te trainen op dagen dat je gaat drinken. Het herstel zal namelijk minimaal zijn. Uiteindelijk zal het 10e biertje weinig invloed hebben op de gezelligheid. En uiteindelijk de schade en de kater alleen maar vergroten. Herinner je jezelf eraan dat je gezondheid en je fitnessdoelen belangrijk zijn. Geniet van het leven, maar zorg daarnaast ook goed voor je lichaam.